Goedemorgen, kom binnen. Aha. Het nieuwe pand. Het nieuwe pand. Ja, we zijn druk bezig met de verhuizing. Dit is de sleep-in. En de sleep-in is speciaal voor mensen. Het kan zijn dat iemand ontzettend dronken is of iemand onder invloed van verdovende middelen. Ja, dan kan je natuurlijk niet tussen de andere mensen. Ja, dat is wel gevaarlijk. Dus voor de veiligheid voor de cliënten en de medewerkers slapen ze dan op deze afdeling. We zijn hier op de jongerenafdeling en dit is een van de kamers van de jongeren. Jongeren slapen hier met 1 of 2 personen. Bij de DERP wilden de jongeren haast die op straat leven haast niet komen omdat ze allemaal op slaapzalen moesten slapen. Bij de volwassenen. En dat vonden ze absoluut niet prettig. Je hebt natuurlijk jongeren die toch een behoorlijk psychische problemen hebben. Die kunnen dat ook niet hanteren. Zoveel drukte om hen heen. En met verschillende leeftijden en verschillende mensen. Je bent van de dagopvang? Ja, dat klopt. En je bent even bij de nachtopvang? Ja, wij zijn hierboven even in gesprek met toch met het team, maar hier even beneden even zien. Vind je ervan? Prachtig worden. Ja, heel fris, prachtig. Wat is het grootste verbeterpunt? De douches en de wc's en de bedden, maar ook de benadering zoals wij gaan doen. We gaan het ook, wat op een nieuwe stijl gaan we het aanpassen. Ja, wat is daar het grote verschil in? Dat we iedereen opvangen in principe. Nou, wie de buurt nogal kritisch dat ze geen oorlast krijgen van deze nachtopvang. Hebben we daar nog rekening mee houden? Ja, we hebben een omgevingsoverleg om te horen van hebben we overlast. Op dit moment hebben we ook een scrap en die gaat, dat zijn de mensen die ook de zwerfvuil in de buurt opruimen. Zij gaan ook extra langs in de Oranjewijk hier om te kijken, lopen hier ook andere mensen. We hebben met de bewoners afgesproken dat mensen niet door de wijk gaan lopen.